We hebben er mooi waar, dus willen mensen massaal van de zinnen genieten. Begrijpelijk, maar ook gevaarlijk, zeggen ze bij ziekenhuis Nijsmellingen in Drachten. De hele dag wordt voorlichting gedaan over de gevaren van de zinnen en tips hoe mensen haar beter beschermen kunnen. In 2000 waren er haast 21.000 nieuwe gevallen met hoofdkanker in ons land. Verwachting is dat in 2015 haast 30.000 mensen wezen zullen. Mensen passen tegenwoordig wel wat beter op, maar toch is er nog veel meer aandacht nodig, ook zeker voor de kleine kinderen, om goede bescherming toe te passen voor later. De toename van het aantal hoedkankerpatiënten komt omdat mensen haar net goed insmaren. Maar ook reizigen we heel tijd vaker naar het buitenland en dan zie je mensen toch vooral de zinnen op. Maar zelfs dicht bij huis is het oppassen. In Friesland veel water, dus mensen zijn dicht bij het water of op het water. En bij water zie je gewoon veel sneller met de zon en de combinatie met water zie je gewoon sneller verbrandingsreacties doordat het 2 keer zo hard gaat. Om erachter te komen hoe te Fries een wapennetje in de zinnen gaan we naar het stroom bij Makkum. Insmeren met goede zonnebrandcrème. Ja. Denken jullie er goed om? Jawel, ja, zeker. Een goede hoge factor, beschermingsfactor, ja, en dat goed insmeren. En meestal een pet op. Ik doe sowieso altijd mijn kind altijd heel goed insmeren ervoor. En mezelf eigenlijk ook altijd. Dus factor 20 minimaal. En schiet het er wel eens bij in? Nee, sowieso nee. Bij geen van beide niet. Nee, ik vind het heel belangrijk. Natuurlijk, de kans op huidkanker is heel groot. We vinden net iemand die het hem net insmaat had. Maar daar lijkt nevens de dokters bij Nijsmellingen ook een part van het probleem. Mensen denken dat ze voorzichtig genoeg binnen, maar in de praktijk valt dat bot aan. Waarom ze dat niet doen? Ja, ze zitten gewoon lekker op het terrasje en ze blijven er zitten en ze verbranden. En denken daar gewoon niet om.